De FMS'er die bedenkt eigenlijk wat ik in mijn hoofd heb zitten. En dan gaat zo'n routing gaat vanzelf wel werken. Ik ben Marcel Meijer, woon in Holthoorne, getrouwd, 3 kinderen en we wonen hier zo'n beetje 20 jaar nu. In 1996 in Maastricht gaan we met mijn ouders. In 2002 zijn we verhuisd hier naar Holthoorne, zeg maar. En toen hebben de ouders nog een paar jaar in Maastricht gezeten en toen heb ik het hele verhaal opgenomen. We hebben hier ongeveer 240 melkkoeien, we hebben 130 stuks jongvee en een 120 hectare grond. We hebben ongeveer 80% grasland, zeg maar, en 20% maisland. Nou, de melkproductie op het bedrijf is zo'n beetje 700 tot 890 liter melk met een 463 vet met 360 eiwit. Als je een saldo technisch goed bedrijf bent, denk ik, dan ben je al efficiënt bezig, want anders kom je hier tegenwoordig niet meer. Ik weet gewoon wat onze sterke punten van het bedrijf zijn en de minst sterke punten, zeg maar, de minst sterke punten die proberen we aan te pakken, zeg maar, om die te verbeteren. Ja, dat vinden we belangrijk in ons bedrijf. Het bedrijf is behoorlijk geautomatiseerd. Die keuze hebben we gemaakt, zeg maar, we wilden wel meer koeienmelk, maar niet meer werk hebben. Mijn vader was nog eerder voorganger van het robotmelk als ik zelf. Dus die heeft me de aanzet geschreven, zeg maar, denk er eens na, ga er eens naar kijken. En dan begint het eigenlijk het hele verhaal van vooraf aan, zeg maar. Dan gaan ze dus, we waren aan het nieuwbouwen, dan komt er iemand van Lely die gaat inkijken, zeg maar, hoe gaan we de robot inpassen. Dan komt de volgende persoon van FMS dus, hoe gaan we dat aanpakken, zeg maar, de koeien gaan over, zeg maar. Dus dan gaat het hele balletje rollen. Het geeft je vrijheid voor ons bedrijf, maar ook een stuk rust. Mijn naam is Harm met de Skuren. Ik ben van Lely Center Zuidwolde. Ik doe daar de FMS, Farm Management Support. En daar begeleiden we de boeren zo goed mogelijk met de doelstellingen die ze hebben. Nou, veelal kom ik op bedrijf samen met de veehouder om te kijken van hey, hoe gaat het nu? Bij een boer die nog moet opstarten gaan we kijken van hey, hoe gaan we nu straks die opstart een succes maken. Ik had niet verwacht dat ik zoveel support gekregen van Lely, zeg maar. Ik dacht, je schaft de robot aan. En daar blijft het bij, maar dat gaat continu door, dat proces van helpen. Support is alleen maar meer geworden en ja, dat wordt ook niet meer positief ervaren. We zijn dus in het begin begonnen met eerste gesprekken over van hey, hoe gaan we nu straks zo goed mogelijk opstarten. Hoe is de melkproductie nu? Wat wil je straks gaan melk produceren? Nou, momenteel met 210 koeien op 3 robots zitten de robots mooi vol. Maar toch zit er ergens nog wat vrije tijd die we misschien toch nog wel kunnen benutten om nog wel iets de melkingen bij te kunnen sturen. Bij FMS had ik eigenlijk geen verwachting, omdat ik nooit wist, zeg maar, wat het eigenlijk voorstelde. Dat is heel pas achtergekomen toen we een robot gingen melken. We waren een van de eersten die gevraagd werd als pilot, zeg maar, wilden we meedoen met het Horizon-programma. Daar sta ik altijd positief tegenover. Ik mag graag nieuwe ontwikkelingen zien. Dus toen ik de vraag zei, wil je meegaan naar het Horizon-programma als pilot? Toen was ik wel direct enthousiast, zeg maar. Wij hebben veel automatisering in ons bedrijf en we wilden graag door met automatisering. Dus ja, die vraag was gewoon beantwoord, zeg maar, zet mij maar over. De mogelijkheden binnen het programma, vooral binnen dit nieuwe programma, TVC was al best uitgebreid, maar Horizon is er veel uitgebreider. En er zijn zoveel mogelijkheden en de meeste mensen die met een leerling robot melken, die weten niet eens hoeveel mogelijkheden in dit programma zitten. En dan komt Harm komt dan tevoorschijn, zeg maar, en waarom heb je hier niet aan gedacht en daaraan gedacht. En er zijn er nog zoveel dingen wat er nog meer kan, wat ik lang niet wist. Marcel deed in het begin eerst koppel bekappen en dat gaf toch nog best wel wat onrust in de stal. En dat is ook arbeidstechnisch best wel lastig om dat allemaal rond te werken op die ene dag. Dan heb ik een rapport gemaakt om te kijken van hey, hoe kunnen we zorgen dat we alle dieren 2 keer in de lactatie voorbij zien komen. En eventueel dieren die uitlopen ook gewoon blijven bekappen. En dat we ze vlak voor droog zetten ook altijd weer te pakken krijgen. Zodat er gewoon structuur komt. En dat ze allemaal op één rapport komen, zodat we heel vlot kunnen zien van hey, welke koeien willen we nu bekappen. En dan kan dat gewoon elke zoveel tijd als Marcel dat zelf wil, gewoon die rapporten bijpakken en die zijn dan nu aan de beurt. Best veel vrije tijd weggekregen, dus de aantal melkingen werden meer, de weigeringen werden weer meer op de robot. Productie steeg weer iets, omdat ja, de koeien werden weer makkelijker gemolken. En nu hebben we toch, ja, toch stiekem steeds een paar koetjes extra aan melk houden. Nog paar. Nu zit de derde robot ook vol en dan zitten we weer in het issue. Wat doen we nou? Gaan we naar de vierde robot of wachten we het stikstofprobleem af wat er nu op het moment is?
Als Marcel al besluit om weer een nieuwe robot aan te schaffen, dan kom je natuurlijk direct weer in een hele andere situatie. Dus dan heb je juist in plaats van capaciteit tekort, heb je juist weer net weer capaciteit over. Dus dan kunnen we ook wel weer wat regels die we heel streng hebben gezet hebben, misschien wel juist wel iets weer laten varen. Dus daar zit denk ik nog best wel wat verborgen rendement hier op het bedrijf. De melktoegang is door de 10 jaar dat we nu bezig zijn best wel redelijk wat veranderd. Opgestart met 100 koeien op 2 robots. Nou, dat liep gestaag vol. Toen met de derde robot erbij, toen hebben we het weer helemaal omgegooid omdat er toen weer heel veel ruimte kwam. En inmiddels zitten we alweer in de fase dat ook de derde robots allemaal, 3 robots allemaal weer goed vol zitten en dan alles weer aangescherpt is. Dus door hebben we flink aan het schuiven geweest met hoe kunnen we dat allemaal optimaal instellen. Ja. De FMS'er die bedenkt eigenlijk wat ik in mijn hoofd heb zitten. Ik heb bepaalde ideeën zeg maar, hoe de routing moet gaan. Maar ik weet niet hoe ik die routing op papier of in het managementprogramma moet plaatsen en hoe ik dat makkelijk kan creëren. En daar is Harm natuurlijk wel heel geschikt in. Die weet precies, dan moet je dat invullen, die aantal dagen moeten we in, dan moeten we bepaalde punten moeten we aangeven. En dan gaat zo'n routing gaat vanzelf wel werken. In 10 jaar tijd hebben we best wel heel wat meer gemaakt, zeg maar. Harm heeft ons er altijd goed in begeleid om toch het maximaal uit onze robots te creëren. Nee, dat had ik nooit zonder farm management support nooit kunnen doen op deze manier.